Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De Raad van State in Nederland heeft de regering van Curaçao gelijk gegeven in haar bezwaar tegen het opleggen van een financiële aanwijzing door de Rijksministerraad. Dat schrijft de Extra vandaag. Op 12 juli 2019 kreeg Curaçao een aanwijzing opgelegd omdat het land zich niet aan de begrotingsregels zou hebben gehouden, zoals overeengekomen in de Rijkswet Financieel Toezicht. De aanwijzing werd opgelegd door het College Financieel Toezicht. In augustus 2019 ging Curaçao tegen de aanwijzing in beroep. De Raad van State heeft nu in een zeer uitgebreide verklaring aangegeven waarom het bezwaar van Curaçao terecht is. Zo kan volgens de Raad niet hard worden gemaakt dat het eiland zich niet aan de begrotingsregels heeft gehouden. Zelf zegt de regering Ruggenaat altijd te hebben gestreefd aan een begroting in balans. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.